wel hetzelfde materiaal, maar echt een totaal oording ervan maken. In tweede instantie zeg ik dat het een gezicht weer Ja, is. zo Aan de andere kant, ik ben een oor, gezicht, mijn orenuitdrukking. Is die een man, ja. Het is wel een heel persoonlijk portret, hè? Maar op een of andere manier voel je het niet. Het is, nee. Terwijl ze het wel heel goed kennen. En daarom verbaast het mij een beetje. En misschien heeft ze daar vol meer tijd voor nodig, dat zo kennen. Ja. Het staat wel heel sterk in het verlengde van als je een orenwerk. Hij is echt een man van... Ja. Ja, dit perspectief. Ja. Dat is wel... Dat mag ook wel. Je hebt je handschrift, je stijl. Wat ik vind is dat hij dit op een hele slimme manier gedaan heeft. Dit heeft voor mij iets posterachtigs. Grafisch. Ja. Illustratief. Ja, illustratief. Ja. Dit is voor mij heel erg twijfel. Ja, voor mij ook. Leuk, grappig. Kijk door zijn idee. Voor mij is het eigenlijk nog steeds niet af. Nee. En dat vind ik wel een beetje jammer, steeds. Want het is steeds net niet, weet je wel. En dan denk ik van, nou jongens, wanneer komt het nou eens een keer net wel? Ja, dat is het. Dat wil ik zo graag. Ja. Toernooi. Ja.